Welkom in de Toyota GT86. Ik zal gewoon maar rondrijden en ja, volg jij maar gewoon mee. Hè. Manueel met de pedals, uiteraard sportmode en tractiecontrole op track mode. En ik zou zeggen, enjoy the ride. Dat is al een eerste ding bij de GT86, die flippers. Hè. Ik wil altijd flipperen, opschakelen in de bocht, maar dan hadden ze die flippers beter op die console gezet, hè, in plaats van aan dat stuur te hangen, want ik weet nooit wat dat opschakelen is als mijn stuur zo zit. Dat is wat. Ik denk dat dat wel zal winnen. Of gewoon niet schakelen in de bocht, dat kun je ook doen. Hè. Ref limiter. Als je dat lampje ziet pinken, dat is vanaf de 6000 toeren. Ik kan dat zelf instellen. Klinkt ook een geluidje, ik weet niet of je dat nu hoort. Dat zal waarschijnlijk wel overstemd worden door het geluid van de motor. Maar dan weet ik dat als ik te druk ben met het gassen, dat tijd is om te schakelen. Vrij snel duidelijk dat deze auto zich het beste voelt hoog in de toeren. Dus dat is heel grappig, maar daar zit hier ook een curve bij in. Ik weet niet of dat je die kunt zien in het. Ja, ik kan proberen te sturen dat je kunt zien. Daar zien die blauwe en rode curve in het dashboard. Dat is uw newtonmeter en uw kilowatt. En dan kun je heel goed mee volgen waar dat er de meeste power zit. En dat loopt wel vrij hoog door. Je kunt dan de mate van schommelen waarschijnlijk ook al afleiden dat het een vrij harde rit is. Hè. Oh ja, hard, maar wel heel comfortabele zetels. De zetels zitten beter dan in mijn CLA. Steentjes in de bocht. Maar je hebt wel de steentjes in de bocht nodig bij deze auto om effectief een driftje te kunnen zetten, want hij is net iets te underpowered om dat te doen in het droge. Dat is denk ik een van de weinige auto's waarvan dat ik het jammer vind dat het niet aan het regenen is, of dat er geen nat op de weg ligt. Want ik denk dat als het regent of als de baan vochtig is, ja, dan is deze gewoon een grote speeltuin. Hè. Dan smet je zijn poepje met plezier, denk ik. De chicane.
een bocht misschien. Voilà. Zodanig veel power dat je constant moet inhouden. Je kunt eigenlijk het merendeel... Ah, jij zit daar ook. Je kunt eigenlijk merendeel van de tijd gewoon plancher gaan. En dat is wel heel plezant met deze auto. Ik denk dat als het nat is, dat zal leuk zijn. Maar dan moet je constant zien dat je niet in een decor gaat. Terwijl nu, ja... Het is wel vrij veilig. Ik denk niet dat ik er mee in de kant ga belanden. Maar ja, we zullen zien, hè. Wel heel vet, hè? Maar het schijnt ook alleen maar van binnen. Daar reed straks iemand achter ons en die zei van, oh nee, ik heb eigenlijk niks gehoord van die auto. Ik zal in een ander filmpje ook nog eens de uitlaten posten. Ik denk dat je daar een liter fles water in kunt steken. Ik kan er eigenlijk gewoon met gemak met mijn arm in. Die zijn gigantisch, dat zijn zo'n bazen. Dat is een beetje een overkill. Dat is een styling element. Doe me denken aan de CRX'en van vroeger. Met die getunede pijpen. Daar staken ze ook zo'n bazen onder. Van metertjes in zitten. Ja, de batterijtemperatuur, water en olie. Daar ook weer in dat klein schermpje. Verder, ja, die usual shit. Maar er zit ook, je hebt uw curves dus, maar je hebt ook een laptimer en een G-krachtenmeter. Ja, en alles staat echt wel, is zowel wat op circuitrijden afgestemd. Je hebt ook hier die track ESP-mode. Je hebt die sportmodus. Die flippertjes die doen eigenlijk... Het is niet de snelst schakelende flipperbak, maar respectabel. Het stoort niet. Verder ook niks van overdadige. Verder ook niks van overdadige luxe, hè. Dus gewoon allemaal heel basic. Dit is wel een heel schoon stukje, volgens mij echte carbon, matte carbon. De rest is in de deurpaneeltjes en zo is volgens mij glanzende fake carbon. Gewoon verder, ja, rudimentair, hè. Een tekort aan opbergvakjes. Want ik heb normaal heel veel gear mee om te filmen, om deze parallel te doen. No way. Dat je dat... Hier is een vakje. Wacht. Ik wil die een vakje open doen. Dat hier. daar kun je niet in leggen. Ik weet niet wat. 2 euro of zo kun je daarin leggen. Ja, dat is het. En hier is er nog een vakje. Te klein om eender welk nuttig ding in te steken. En dan ja, die bak hier zelf zit ongemakkelijk ver naar achter. Er zijn ook 2 blikhouders. Of ja, een halve liter of een liter fleshouders in de deur. En dat is het. De rest moet in het handschoenenkastje proppen. Of ja, van achter op die bank hier. Hè. Dat is een heel aangenaam, lekker salonnetje van achter voor iedereen die geen benen heeft.
Het is ook een 2+2 natuurlijk. Het is de bedoeling dat het een 2-zitter is, waar je eventueel ook 2 dwergen in kunt meepakken. Die eigenlijk wel lekker knus zitten, moet ik zeggen. Het zijn niet echt zetels, het zijn eigenlijk gewoon, het is een beklede cabine van achter. Ah shit, en ik reed ook 70 waar ik 50 word. Het is wel een auto waar je eigenlijk constant iets te snel mee wil rijden. Het is dan ook een sportwagen. Kijk, dat is wat ik bedoel met die pedals. Hè. Als je nou gewoon doorrijden bent, dan wil je nu schakelen. En dan zit die pedal aan de andere kant. Ik snap dat niet zo goed, dat bijna iedereen die pedals aan zijn stuur hangt. Bij de Infiniti Q50 S, vorige week, was dat trouwens wel. Die hingen wel gewoon vast. Dat waren grote pedals. Ja man, die het voorhang maar rechts. Hè. Komt u maar? Ja. Ja, ik vind het sympathiek. Smal. Dat bij de Lexus RC300A van vorige week die pedals er voor mijn Bart echt afgeflikkerd hadden mogen worden, die zijn voor niks goed, is dat bij deze net andersom. Ik ken eigenlijk veel liever die manuele modus, omdat die dan ja, gewoon veel, ik ben mijn woorden aan het wikken, hè. Omdat die veel juister schakelt, omdat je misschien vindt van de eigen dat je zelf veel juister schakelt, I don't know. Het is in ieder geval een auto waarin dat je wordt beloond om zelf te schakelen. En waar ik ook een kopje erbij moet houden, want van die smos op de weg kun er wel eens afgaan. Ik heb ook de indruk dat hij heel lang neigt naar onderstuur, om dan ineens naar overstuur te gaan. Ja, bellen op de fiets, man. Je moet opletten, hè. Dat is leuk. Ik weet niet wat er hier aan de overkant is, maar dat is beter dan grote wegen. Vrij schitterend. Zie, dat is zo even die ondersturen. Met al die stront hier op de weg. Of is het zand? Ja, ik denk stront. Oei, hazen. Wat het laatste wat je wilt doen, is met een auto uit een bocht gaan in een hoop stront. Dat is echt schaamtelijk.
afspraak maken met een osteopaat, denk ik, want dat maakt mijn rug. Goed. Voilà, dat was onze korte tour met de Toyota GT86, de 2017 update trouwens, de nieuwe facelift. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Als je dit soort 360 toestanden leuk vindt en naar mij wil luisteren terwijl ik gewoon maar rij en lul, like dat dan en geef even een comment hieronder, dan weet ik dat ik nog van die dingen moet maken. Dat is voor mij trouwens ook minder werk dan een heel montage te maken. Dus it could be a win-win. Mannen, merci en tot de volgende. Je ziet dat je eigenlijk geen jeep nodig hebt om te offroaden. Hè? Eigenlijk, als het niet regent, is deze nog het leukste offroad. Ja, lekker slibber.